ik ben Sam. Oké. Ik ben 26 jaar en ik zit bij Extinction Rebellion Amersfoort. Oké. En ik ben ook actief bij Regenerative Culture Nationaal. Oké. En wat hebben jullie zojuist gedaan? We hebben zojuist de traanreden gedaan. Het is een artistieke protestactie, rebellieactie die gelinkt is aan de troonrede die vandaag gegeven wordt op Prinsjesdag. Mm-hmm. En wij vinden dat er veel te weinig wordt gedaan tegen de klimaat- en ecologische crisis. Ja. En dat het klimaatbeleid flink aangescherpt mag worden. Vandaar dat we vandaag de traanrede deden. Ja. Omdat het huidige klimaatbeleid ontzettend is. Ja. Oké, dus, ja. Ja. En wat vond je van de actie? Ja. Ik vond het een hele mooie actie. Ja, het was jammer dat we in de stad op allerlei plekken tegengehouden werden. En niet konden doen waar we het eigenlijk zouden willen doen. Ja. Maar ik vond het ook wel heel mooi om zo door de politie begeleid te worden. Bedankt voor jullie flexibiliteit nogmaals. Jij bent ook uitgedost. Ja. Ja, ik ben vervuild water. Oh. De manier waarop we met de planeet omgaan is verschrikkelijk, vind ik. De manier waarop we overconsumeren, de dingen die we weggooien, waar we niet over nadenken. In mijn geval komt dat bijvoorbeeld in de zee terecht. En in Nederland zie je dat nog niet eens altijd, maar op de stranden in andere landen spoelt ook ons afval aan. Ja. Ja. Je vertelde dat je ook bij Regenerative Culture International zit? Regenerative Culture Nationaal. Regeneratieve culturen. Ja. Ja. Kun je daar iets over zeggen? Ja. Regeneratieve culturen is een werkcirkel waar we kijken naar hoe we beter voor onszelf kunnen zorgen. Veel beter voor elkaar kunnen zorgen. Ook verantwoordelijkheid kunnen nemen voor ons deel in de interactie. En ook om de verbinding met de natuur weer opnieuw aan te gaan, met de aarde. Hoe gaan we met elkaar om? Eigenlijk gaat het om verbinding en om respect en een nieuwe vorm van samenleven ontwikkelen. Die we allemaal stiekem wel kennen, maar deze maatschappij waar we nu in leven, het systeem waar we nu in leven, werkt voor heel veel mensen niet. En los van de mensen voor wie het misschien wel werkt, het werkt niet voor de aarde. We putten onszelf uit, we putten de aarde uit en daar moeten we vanaf. Dus we zoeken naar een sustainable, hoe noem je dat in het Nederlands? Duurzame manier van samenleven, zowel met elkaar, met onszelf en met de natuur. En vandaag zie je ook mensen van wellbeing rondlopen en die zorgen voor ons als rebellen. En die kijken naar de sfeer in de groep, die kijken naar wat er nodig is, die zorgen dat er iets te eten is, iets te drinken als er iets misgaat. En dat is wel uniek voor Extinction Rebellion. Dat zie je niet veel in klimaatbewegingen. Ja. Ja. Want hoe is de sfeer, zeg maar? Hoe is het om bij XR te zitten? Geweldig. Ja, het is een warm bad. Het zijn hele fijne mensen. Er is een grote zorg voor elkaar, voor hoe het met elkaar gaat. Er wordt enorm gekeken naar inclusiviteit. Er wordt enorm gekeken naar en gewerkt aan dat je je eigen grenzen in de gaten houdt. Dat we de doelen ondertussen bereiken. Dat we dat er een plek is voor iedereen. Ja. Ja. Ik vind dat prachtig. Ja. Oh, ja. Wat hoop je dat we vandaag bereikt hebben? Wat is je hoop voor de nabije toekomst? Voor de nabije toekomst. Ik hoop dat we gezien zijn. Ik hoop dat we gehoord zijn. En ik hoop dat ze echt gaan luisteren, maar vooral ook echt gaan handelen. En ervoor gaan zorgen dat we die anderhalve graad halen. Ja. Dat we er niet boven gaan. Ja. Ik hoop gewoon dat ze
de ogen open doen en gaan handelen. Super, ja. Dankjewel. Met zorg voor ons, voor de planeet. Ja, ja. Ja, goed. Oké. Ja, dankjewel. Ja.